Want werken moet lonen. Jullie verdienen meer, want jullie zijn niet minder. Bij Dokwerk in Dokkum lezen ze van de morgen het werk een jaloeke del. Wiebe de Boer is een van de actievierders. Hij werkt het al 40 jaar bij Dokwerk en verneemt dat het vaak wooncollega's heel die dregen wordt om groen te komen. Ja, gewoon mensen, die zitten haast tot goed onder staan en zo. Nou, en dat doet me zeer. En ik kom altijd voor hun op. Hè? Dus, maar ik verneem wel de laatste jaren dat de mensen het moeilijker krijgen. Ooit zien ze 50 euro in de week en nou ik nog, maar dan kun je haast de helft minder krijgen. En dat is net zo mat. De actievierders willen een leensverheging van goed 10%. Boven dat willen ze een verdubbeling van de reiskosten. Van 10 naar 21 cent per kilometer. De medewerkers van de sociale werkvergunning werken formeel voor de gemeente. En die CAO is wolkrekt Iepenbrutsen, maar een vaste leensverheging. En dat willen ze bij Dokwerk ook. Ze verdienen meer, ze zijn niet minder. We trekken ook de vergelijking met de gemeenteambtenaren. Want dat is hier gewoon iets wat heel oneerlijk is. De mensen onder de CAO-gemeenten die hebben wel een inflatiebonus ontvangen eind vorig jaar. Ook is er voor hen een goede nieuwe CAO met een loonsverhoging afgesproken. En dat komt van dezelfde gemeente. Dus de gemeente maakt hier onderscheid tussen mensen met en zonder een arbeidsbeperking. En dat vinden wij niet goed. De ambtenaren kent wel goed voor wanneer krijgen. Waarom krijgen we het dan net? Hey, terwijl het dus eigen bazen zijn. Ja, is dat wat het meeste stekt? Dat stekt wel onder mensen, zeker. Dat is zeer. En dat jet net zo. Morgen lezen ze het werkdeel bij Empathek. Het stokje wordt op waas die dan toch Johan Kapaar is. Op zo'n juni volgt er als het nodig is in Utrecht een landelijke actiedag.